belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Werknemers van de Landelijke Beveiligheidsdienst LBD hebben vanochtend een werkonderbreking gehouden bij de rechtbank. Tijdens die werkonderbreking hebben ze overleg gevoerd met vertegenwoordigers van de vakbonden APVO en SAP. Het zou gaan om een probleem met de veiligheid van de werknemers. De LBD is verantwoordelijk voor onder meer de beveiliging van ministers, maar ook voor het vervoer van gevangenen naar de rechtbank. Op Curaçao zijn vanochtend opnieuw 7 militairen aangehouden voor bezit en gebruik van drugs. De aanhoudingen vonden plaats op verzoek van het Openbaar Ministerie. Dat heeft de Koninklijke Marechaussee vanochtend bekendgemaakt. Afgelopen dinsdag werden er alle 7 andere militairen aangehouden om dezelfde verdenking. Toen werden bij doorzoekingen onder meer sporen van cocaïne aangetroffen. Met de nieuwe aanhoudingen komt het totaal aangehouden militairen in een week op 14. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais da comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrãozita. Se você tracita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra seu centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Het Curaçao Medical Center gaat bij 1 november weer electieve zorg geven aan patiënten. Dat is een gevolg van een voorschot dat de overheid heeft overgemaakt aan het ziekenhuis. Eerder deze maand was het ziekenhuis gestopt met het verrichten van niet-acute zorg vanwege geldgebrek. Hoewel het gevraagde bedrag van meer dan 5 miljoen niet overgemaakt is, het gaat om een bedrag van iets meer dan 4 miljoen, heeft het CMC toch gezegd weer electieve zorg te gaan verrichten. Er is een wachtlijst bij het CMC van meer dan 1600 patiënten. Tot het eind van het jaar kunnen mensen nog gebruik maken van het speciale steunfonds dat is opgericht om mensen te helpen die hun baan hebben verloren tijdens de coronapandemie. Volgens het ministerie van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn kunnen mensen vanaf 1 januari volgend jaar weer gebruik maken van de normale diensten van het ministerie en stopt dus het speciale steunfonds. Daarvoor is nog 14 miljoen nodig tot het eind van het jaar. En gisteren tijdens een persconferentie werd aangegeven dat dat geld ook op de rekening staat. Bureau Telecommunicatie en Post heeft bekendgemaakt dat de prijzen van gas, benzine, diesel, elektriciteit en water vanaf begin volgende maand duurder worden. Bij benzine gaat het maar om een stijging van 1,5 cent, maar diesel wordt 11 cent duurder. Ook stijgen de prijzen van de grote en kleine gasflessen. De grote gasflessen worden 10 gulden duurder, kleine gasflessen 2 gulden. Gisteren was het begin van de speciale voorleesweek op Curaçao.
Thema dit jaar is: wat wil je worden? Welk werk wil je gaan verrichten? Alle scholen op Curaçao hadden mensen uitgenodigd om te komen voorlezen. Namens de Extra was Tajana Arroyo naar de professor Dr. Nelly Winkelschool gegaan, waar ze voor heeft gelezen en gesproken heeft met de kinderen. 2 Curaçaose honkballers staan op de lijst van mogelijke winnaars van de Golden Glove in Amerika. Het gaat om Ozzy Albies en Andrelton Simmons. Ze staan op de lijst van kandidaten voor de 2021 Rawlings Gold Glove Award. Zowel Albies als Andrelton hebben tot nu toe een goed seizoen gedraaid in Amerika. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.